De psalmen. Psalm 50, een psalm van Asaf. God zelfs, de Heere, spreekt en roept de eerde op, van zinnen opgang en zinnen ondergang. Van de Sion, berg vol van pracht, komt God nou strelien tevoren. Hij komt, us God, en kan net meer zwijgen. Frettend vuur gaat voor hem uit, en om hem heen waait het een storm. Hij roept de hemel daarboven, mij de eerde, om zijn volk te rechten. Roep nou al mijn gunstelingen geer, die bij offers een verbond mij misletten hebben. De hemel verkondigt zijn gerechtigheid, de ware rechter is us God. Hark, mijn volk, en ik zal spreken. Tjen die, o Israël, wil ik tjoegen. Ik ben God, dien God alleen. Net om dien slachtoffers meidje ik die een verwiet. Braanoffers krijg ik altijd wel van die. Ik zal geen bollen uit dien stal helje, geen bokken uit dien hokken. Want van mij is al het wild uit de bosk, de beesten op mijn bergen bij duizenden. Ik ken alle vogels in de lucht, wat hem rept in het veld is minus. Krijg ik honger, ik hoefde die net te vregen. Van mij is de wraad mij wat erin is. Zou ik het vlees van de bollen wil eten, zou ik het bloed van bokken wil drinken? Breng God maar het offer van lof, kom die beloften aan de heegste manij. Roep mij aan in tijden van neid, dan maak ik die vrij en do zulst mij verheerlijken. Maar tjen de verkeerden, zei God, hoe dwast u mijn inzettingen te nemen en mijn verboen in de molle te nemen, als du dochs de tucht hatest en mijn woorden van die smietst. Als du een dief zocht, haast het mij hem, en mijn trouwbrekkers giest op een paard. Die moele joust vrij ta het verkeerde, en die tonge giet in het span mij bedrog. Du zitste die broer te berabjen, op een zoon van die mem smietst een smet. Zo dochst du, en zou ik nou zwijgen? Du koest denken, ik ben krekt als du. Maar ik weef mij die aan, en stel het die voor eigen. Bedenk je me goed, verjeters van God, oors verskor ik hem, en niemand zal hem redden. Wat het offer van lof brengt, die eer het mij, en die het oprecht is, hem liet ik Gods heil zien. Psalm 51, voor de dirigent, een psalm van David. Doet profeet Nathan bij hem komen weer, na ter meenskip mij Bathsheba haan hier. Wees mij genedig, o God, trouw dat jou binnen. Neem in jou grote erbarming mijn zonde wij. Wasch je volslijn de schuld van mij af, reinig je mij van mijn zonde. Ik weet schoon dat ik miswest heb, mijn zonde is nooit bij mij wij. Tjen jou alleen heb ik zondige, en dien wat jou verkeerd achtje. Dat jou heb ik gelijk met jou uitspraak, en jou binnen eerlijk in jou rechtje. Het is weer, in verkeerdens ben ik binnen, zondig wie ik al, doet mem zwier van mij waard. Een oprecht hart, dat stiert jou aan, en jou liet mij zien wat ik verborgen had. Meid je mij hyssop vrij van zonde, dat ik rein voor mij. Wasch je mij, dat ik witter word als sneeuw. Let mij weer van blijdschap en vreugde jere, let jubel je de leed die jou te brutsen hebben. Zocht net naar mijn zonden, en al mijn schulden neem ze wij. Een hart dat zuiver is, schep mij dat, o God, een wisse geest, wil die in mij vernijen. Verstiet mij net uit jouw meenskip, en neem jouw heilige geest net bij mij wij. Jou mij de vreugde om jouw heil weerom. Steun mij de geest die het vrijwillig maakt. Dan zal ik de zonders jouw wegen leren, dat de verdwaalden bij jou weerom komen. Verlos mij van de bloedschuld, o God die mij bevrijdt, dan jubel het mijn tonge, met jou mij aan mijn rug helpen. Heer, iepen je mij de lippen, dan verkondig ik jouw lof. Want nou hebben jou geen nocht aan een offer. Al bracht ik een braanoffer, het zou jou net bevredigen. Mijn offer, o God, is een brutsen geest en te briezelen hart. God, jou acht je dat net lieds. Doch Sion goed in jouw welbehagen. Bouw aan de moorden van Jeruzalem.
Dan zullen de offers jou aanstaan, vol slijne brandoffers. Dan zal het hoornvee op jouw altars bracht worden. Psalm 52, voor de dirigent, een kunstig lied van David. Doet Doeg de Edomiet aan Saul terugdien hier en tjen hem zijn hier, David had bij Achimelech in de huis west. Wat giest du grut op verkeerdens, do tiran, tjen de godsvreun. De hele dag zitst op onheil te breden. Die tonge is een scherp sliepe skeermes en had het drok mij bedrog. Du neemt kweer voor kar boppe goed en legen boppe het ruchte wut. Du houdst van alle gemeene wudden, du valske tonge. Maar God zal die voor goed vernietigen. Het vuur uit dien hutstees kworre en die zelfs uit de tinte. Dien wattel uit de levensgroen roege. Als de rechtvaardigen dat zoggen, huiver ze. Lood zullen ze om hem leidje en zeggen, dat is nou de man die zijn taflecht net zacht bij God, maar het op zijn grote rijkdom aankomen liet, wils er vertrouwde op zijn verkeerdens. Maar ik ben een groene olijfboom in Gods huis. Ik betrouw op Gods gunst voor eeuwig en altijd. Ik zal jou eeuwig prijzen om het jouw werk weer. Maar jouw gunstelingen wacht ik op jouw naam, die goed is. Psalm 53, voor de dirigent, op Machalat, een kunstig lied van David. Dwazen denken bij haarzelfs, der bestiert geen God. Verdoen en griezelig binnen haar dieren, geen een die het goed docht. God zocht uit de hemeldel op een meisken, of er een is die zijn verstaan broekt. Een die God zieket. Alle jaren binnen ze afwijkt, meien waar ontaarde. Geen een die het goed docht, hielendal net een. Witte al die twee meisken dan van neet, die mijn volk verslinnen. Net oors als eten ze bree. Maar God nemen ze net. Aanslijk wel zullen ze al heel verbusteren staan, zat ze nog nooit verbusteren west hebben. Want God slacht jem vijanden de leerstukken. Jem zullen haar beskammen, meidje, want God had haar versmieten. Och kan er van de Sion maar redding voor Israël. Als God de grote omkeer brengt voor zijn volk, dan zal Jacob jubelje en Israël willen meidje. Psalm 54, voor de dirigent, met snaarinstrumenten, een kunstig lied van David. Doet de mannen van Sif kwamen om tjen Saul te zeggen, denk erom, David had hem bij u beskoel. O God, jou mij uitredding troch jouw namen. Help mij aan mijn rug troch jouw macht. O God, hartje naar mijn gebed, jer naar wat mijn moele zijt. Vreemd volk stiert je mij op, geweldners genen mij op het lippen. Je have God net voor eigen. Maar schoch, God is mijn stiepe. De Heere is een helper als oors geen een. Liet het kwee op mijn vijanden waarom komen, omwille van jouw trouw verdeel je ze. Hoe reewillig zal ik jou dan een offer brengen? Dankbaar zij ze, Heere, dat jouw naam goed is. Want uit alle neid had er mij redden, en ik ken op mijn vijanden delsjen. Psalm 54, voor de dirigent, met snaarinstrumenten, een kunstig lied van David. Houd het eer epen, Heer, voor mijn bidden. Wees net doof voor mijn smeken. Slaan mij acht en jou mij antwoord. Ik kom om in vertwijfeling. Ik reis je oer stuur van het gerop van de vijand, van het geschreeuw van de verkeerde meesken. Want ze lieten onheil op mij del komen. Vergriemen zitten ze mij achternij. Mijn hart krent bien waar in mijn borst. Deets angsten binnen oer mij hinne speelt. Bangens en bevien komen op mij aan en ontzetting bezet mij. Ik dacht, hier ik maar wjukken liek als een doe, dan vlieg ik eer naar hinne en joeg mij der del. Ja, ik zoek 4 voetvlechtje en in de wildernis oer nachtje. Hastig zoek ik ontwiekziekje, veilig voor het wankend stormwaar. Verbustere Heer, betiers je haar spraak, want ik zocht geweld en getzier in de stad. Nacht en dag besloepen ze elkaar op een morgen.
Onheil en ellende is het in de stad. Verdeer is in haar vermidden. Mishandeling en bedrog wieken net van het plein. Want het is geen vijand die mij beskimt, dat hier ik nog verneren kennen. Het is net mijn hater die mij opspot, daar wie ik wel voor aan de kant gaan. Nee, du bist het, mijn gelijkenis, mijn vreun en mijn goorkunde. Wie post nou kwar sas koon, in de blede kloft roenen wie te jaren naar Gods tempel. Let de deur sokken oorvallen, let haar levenslief in het derde rijk zinken, want verkeerdens is in haar hart, werd ze echt te houden. Maar ik roep aan God, de Heere zal mij uitredden gaan. Moas, midjes en jongs, moet ik kleien en kermje, maar hij zal mijn stem jaren. Hij had mijn leven loskort te behoud, uit de strijd dat ik in behellen weer. Want mijn man en macht wien ze in mij, maar God zal jaren en haar het antwoord gaan. Hij die van aards op het troon zit. Want ja witte van geen ophouden en hebben voor God geen ontzag. Die ene sloeg zelfs de haan aan zijn maten en schijnde het vriendschapsverbond. Zijn moele wie gladder als boter, maar vijandschap hiet er in zin. Zijn woorden lieken safter als salve, maar het wienen blete dolken. Lees dien last op de Heere, hij zal die oorrein houden. In eeuwigheid zal er net dat staan dat de rechtvaardige wifket. Maar die oren, o God, lieten jou zinken in het diepte van het graaf. Die mannen van bloed en bedrog zullen de helte van haar dagen net heljen. Maar ik betrouw op jou. Psalm 56 voor de dirigent. Op een do en 4 terebenten van David. Een gouden lied doet de Filistijnen hem in God vasthouden. Wees mij genedig, o God, want de mensen zitten mij achterna. Mijn bestrijders duwen mij de hele dag in het neer. Mijn beneerders zitten mij de hele dag achterna, want die mij bestrijden binnen machtig in tal. De dags dat ik bang word, betrouw ik op jou. Op God waans word ik prijs je. Op God betrouw ik zonder vrezen. Wat zou een meisje mij dwaan? De hele dag jouwen ze mij bittere woorden in de moele. Bedenken ze kwijt in mij. Mijn kwade bedoelings beloeren ze mij en gaan al mijn stappen na. Ze hebben ja het op mijn lippen verzoen. Let ze haar onheil te meten rennen. Verdeel je in jouw griemen de volken, o God. Mijn omdwarmien hebben jou optekenen. Mijn tranen opheind in jouw kroek. Stiet het net bij jou te boek? Aanst moeten mijn vijanden te bek. Zo gauw als ik roep. Daar zal ik aan weten dat God het bij mij houdt. Op God waans word ik prijs je. Op de Heere waans word ik prijs je. Op God betrouw ik zonder vrezen. Wat zou een meisje mij dwaan? Ik heb jouw beloften dien, o God. Ik betel je jou mijn lofoffers. Want jou hebben mijn lippen voor de deur wijs kwart. En mijn voeten hoede vervallen. Dat ik voor Gods antwoord mijn paard gaan mij in het levenslucht. Psalm 57 voor de dirigent. Op Verdeer net van David. Een gouden lied. Doet er voor Saul ontwikzocht in een hole. Genade, o God, genade voor mij, want bij jou ziekje ik ontwik. In het skaat van jouw wjukken wil ik schoelje, ont het gevaar voorbij is. Ik roep aan God, de Heegste, aan God die het van mij opneemt. Mocht hij die mijn aanvaller verget uitredding van de hemel sturen. Mocht God zijn gunst en trouw beschikken. Ik mat mij deljan tussen leeuwen die te roppig binnen naar meisjevlees. Haar tosken binnen speren en pielken, haar tongen is een vliemskerp zwet. Let jouw heegheid, o God, 4 boppen de hemel reizen. Jouw glorie mij de hele aarde omvimje. Voor mijn voeten hebben ze een netspand. Haar eigen voet is erin verstroept. Haar eigen voet is erin bestroept. Liek voor mij hebben ze een koele groeven. Zelfs binnen ze er middenin vallen. Mijn hart had rest, o God. Mijn hart is vast. Ik zal zongen en spelen.
Kom, mijn glorie, kom, leren en harpen. Ik wil het morgensreed wekker zongen. Ik wil jou loofje, Heer, bij de volken, bij de naasjes jou bezongen. Want heeg als de hemel is jouw gunst, on de wolken ta is jouw trouw. Let jouw heegheid, o God, vier boppen de hemel rezen. Jouw glorie mij de hele aarde omvim je. Psalm 58, voor de dirigent, op Verdjernet van David, een gouden lied. Spreken jem goddelijken weer wel recht? Beoordeel je jem de meesten wel zuiver? Nee, in jem hart smije jem onrecht op aarde en jem handen wagen geweld uit. Van memmeskutte A binnen de verkeerden al dwers, van de berte A dwalen de legers. Haar vergif liek het wel slangenvergif, als van de dove njerre die het eer ticht had, die net harket naar het lood van de belazer, net eens van een kundige beswadder. God, brek haar de tosken uit de moele, raam het gebied van de leeuwen stikken, heren. Let haar ranen en wijrennend wetter worden, willig als verwaardig jes, als een slak die het in zijn spoor verslimet, als een misdrachter die de zinnen nooit zien zal. Eert jemme potten de gloede van twanstroeken vielen, griene of twarre, mij de stwarm haar verstrooien. De rechtvaardige zal bleed wezen als zocht dat God wraak neemt. Maar de voeten zullen baaien in het bloed van de verkeerde. De meesten zullen zeggen, er is dochs nog leen van de rechtvaardige. Er is dochs een God die het recht docht op de aarde. Psalm 59, voor de dirigent, op Verdjernet van David, een gouden lied. Doet Saul het huis bewekje lied om hem te deertjen. Raad me van mijn vijanden, o God, bescherm me met mijn tegenstanders. Raad me van de kweermeesken, bewaar je me voor de moorders, want joch, ze loeren op mijn lippen. Woestelingen zitten achter mij aan. Het is mijn schuld net. Ik heb niet misdien, heren. Boeten mijn schuld komen ze daaraan en stenen op een sprong. O rein, kom me in de mitte, denk aan mij. O Heere, God almachtig, God van Israël, word wekker om alle heidenvolken te straffen. Spar je haar net, mij haar schandelijk verried. Jongens komen ze weer aanzetten, als hoenen die jankend in de staat omstruinen. Zo hun grote moelen of ze opsquorren, ze hebben messen tussen de lippen. Ze denken om eens, waar zou het jere? Maar jou, Heere, leidt je om haar. Al die heidenvolken, jou slaan de spot met haar. Mijn sterkte, op jou zal ik acht slaan, want God is een steens voor mij. Mijn God, waans gunst mij in de mitte komt, let mij op mijn beneders delsje maaien. Deed je ze net dadelijks dat mijn volk het net verriet. Let ze eerst omzwaltje terug jouw macht, en let ze dan vallen, Heere, u skilt. De zonde van de moele, dat is het woord op haar lippen. Let haar vertierst rijtje in haar eigen grutskens, om de vervlokkings en de lagens die ze eruit slaan. Verniel ze in jouw griemen, verniel ze, dat er net één oor blijft. Dan zullen ze weten dat God heersket in Jacob, aan ieders einden ta. Jongens komen ze daar weer aanzetten, als hoenen die jankend in de stad omstruinen. Ze binnen op een zwerf om eten te vinden, en als ze net zaad krijgen, grom je ze. Maar ik zal jouw macht bezongen, in de maandtijd oer jouw gunst jubel je, want jou binnen mij een steens worden, een taflecht in tijd van neid. Mijn sterkte, voor jou wil ik zongen, want God is mij een steens, mijn goed gunstige God. Psalm 60, voor de dirigent, op Leelje van het Zugenis, een gouden lied van David, een leerdicht. Doet er vochten hiertje Aram Maharaim en Aram Soba, en doet Joab er nog eens weer op losgang en Edom in een saltvlakte versloeg, 12.000 man. O God, jou have us verstitten, uw slagregen te brutsen, jou have jou grimme veel litten, meidje het weer goed met us. Jo lieten de groen skodje en spjalte,
Wol de brekken heel je, omdat het vaai stiert. Jo lieten jo volk slimme dingen belibje. Jo joegen us dwelmwien te drinken. Jou nou jo vereerders een signaal om weer front te vormen tjinne bagenschitters. Dat jo beminden raden worden. Help mij jo rechterhaan en jou us antwoord. God had dit in zijn heiligdom sprutsen. Ik zal triomferen en zich hem verlotje. De vlakte van Sukkot zal ik verparten. Gilead is minus, Manasse is minus. Ephraim is mijn helm, Juda mijn commandostaaf. Moab broek ik als waskkom, op Edoms groen smiet ik mijn skoer. Oer Filistea klinkt mijn oerwinnersrop. Waar brengt mij naar de verste stad? Waar leert mij ont in Edom? Binnen jou het net, God, diezelfde die us verstitten hier? Zullen jou God net mij us legers de strijd ingaan? Breng us help tjinne vijand, want meeske help had neer te beschutten. Maar God zullen wie helden dieren dwaan. Hij zal us vijanden verwaartje. Psalm 61, voor de dirigent. Mijn snaarinstrumenten, van David. Harkje, o God, naar mijn smeekjen, jou acht op mijn gebed. Van ieders einen roep ik om jou, wils mijn hart hem bejouwt. Breng mij op een rots die mij te heeg is, want jou binnen mijn taflecht, een stevig bolwerk tjinne vijand. Mocht ik altijd gast wezen in jouw tente en school je onder jouw wjukken. Want jou, o God, hebben mijn beloften jet. Die het ontzag hebben voor jouw namen, joegen jou wat ze begeerden. Vermeerder je de dagen van de koning. Maar je zien jaren geslachten lang door je. Maar je eeuwig troon je voor Gods aantlid. Jou dat genade en trouw hem hoort je. Dan zal ik jouw namen jimmeroon beschongen. En zal mijn beloften al den dag nijkomen. Psalm 62, voor de dirigent, voor Jedutun, een psalm van David. Weer, bij God ben ik daar rest komen, van hem kwam mijn uitredding. Weer, hij is mijn rots en redder, mijn vesting, ik zal net meer wifje. Hoe lang stwarm je hem op deze man aan? Beziek je hem meien waar hem te vernielen als een wand die al wiekt, als een morre die op omvallen stiert. Ja, lezen het daarop ta hem van zijn hechte delta stieten. Ze hebben nocht aan liegen, maar de moele zegenen ze, maar inwendig vervlokken ze. Weer, bij God ben ik daar rest komen, van hem kwam der hope voor mij. Weer, hij is mijn rots en redder, mijn vesting, ik ken net meer wifje. In God is mijn heil en mijn ere wis. Mijn sterke rots en taflecht is God. Betrouw altijd op hem, o volk, stwat je mijn hart voor hem uit. God is us een taflecht. Weer, meeske binnen maar een zucht, en grutelieu oors net als skien. Op een skeeljes binnen ja te licht, alle germeien war lichter als lucht. Ziek je het net in geweld, en verwacht je het net van roverij. Als de rijkdom aanwint, zet daar dan de zinnen net op. Eén keer had God sprutsen. Ja, 2 dingen heb ik jet. Bij God is de macht. En bij jou, Heer, is de goede gunst. Want jou verhielde een man al naar ter dien had.